Goedemiddag. Een Frieske Viening kan ervoor zorgen dat er de helft minder antibiotica gebruikt wordt in de veesector. Een saneemt probioticum van het bedrijf Hoogrendement BV uit Tietjerk verheegt de weerstand van kei, bargen en orenbisten. Het eten van het vlees van de bisten zorgt er mogelijk voor dat mensen resistent worden aan antibiotica. Infecties door bacteriën kunnen dan minder goed behandeld worden. Een probioticum, die als BioBalance Song, kan daarbij helpen. Het stimuleert de natuurlijke bacteriën in de termen. Antibioticum schakelt de bacteriën uit en dan moet de bacteriën als het ware weer in evenwicht opgroeien. En dat doet dit product dus net. Dit product helpt als het ware een beetje het eten van overtallige bacteriën bij, totdat ze alle weer in evenwicht zitten. Het product is in zo'n tijd ontwikkelen en zoent kwad met toestemming van de Voedsel- en Warenautoriteit op een merk. Er is intussen al een soort belangstelling voor, ik uit het Eerstblok en China. Het kantoor van Vitens in Ljouwert is te grut. Dat komt omdat de meewerkers van Vitens er heel iets minder komen. Door het nieuwe werken hebben meewerkers van het wetterleidingbedrijf meer vrijheid om zelfs te bepalen waar ze werken. Ze doen dat heel iets vaker thuis. Of zie je de orencollega's op in het centrale kantoor in Zwolle. Het pand in Ljouwert stiet er terug voor een grut part leeg. Vitens onderzoekt het nou wat ze met het kantoor dwaan zullen. Het laboratorium van het wetterleidingbedrijf blijft wel in Ljouwert. De politie is op zoek naar een partij gevaarlijk illegaal vuurwerk. Het gaat om sokkelawinepilken die de politie in het noorden van Nederland en dus mogelijk in Friesland ziekt. Ze kunnen inmiddels verhandelen wijzen. Het zou best wijzen dat mensen een aantal van die pijlen thuis hebben. Maar het kan ook best wijzen dat die partij nog ergens leidt. Hoe gevaarlijk is dit? Nou, we hebben hier een massa-explosief, dus dat is hartstikke gevaarlijk. Hè? Als er een vonkje bij komt, dan ontploft de hele boel. Maar als je eens een lawinepijl afsteken, die kracht is zo groot dat je gelijk een ledemaat kwijt bent. De politie heeft vriendier 9.000 kilo illegaal vuurwerk in beslag genomen en de Manalien 3.000 kilo. Het Natuurmuseum in Ljouwert verwacht dit hier haar bezoekersrecords te verbreken. Op dit stuit is de tentoonstelling Eet en Weet Huis ondergang en dat rint als het spoor. Alle dagen binnen dik 2000 bezoekers. Op een nijslag het Natuurmuseum erin een succesvolle tentoonstelling deel te zetten. Jette dit hier wie het een expositie over dinosaurussen. Dit keer is het onderwerp eten dat ouders en bij naar het museum wie te lokken. Ja, ik denk dat dit het beste jaar ooit wordt. Ik denk met deze weken erbij dat we al richting de 65.000 gaan. En het jaar is nog niet voorbij. De tentoonstelling Eet en Weet Huis wordt het nog op 30 oktober. Er binnen al zo'n 10.000 bezoekers op elkaar. Connection zullen maandenlang extra controleren op zwartrieden. De vervierder rent alle jaren een proteïeld mis door zwartrieders. Dit aantal is zo'n de invoering van de OV-chipkaart Botanaam. Mensen die het betrapen worden op zwartrieden krijgen een boete van €35 plus de ritprijs. Connection hoopt dat de controles zorgen voor meer sociale controle. De gemeente Schiermonnikoog beziekt het uit te vinden werd het hinnemat maar de bagger dat uit de jachthaven komt. Om 2000 kon de gemeente het baggerslip over het water verspreiden, maar dat mag net meer. Het kwam in een depot en dat is nou vol. Afvieren kost het 2,5 ton. De gemeente wil zien of er ook nog andere mogelijkheden binnen. 2 bijzondere gasten in de vogelhelling in Oerterp. Naast vogels vangen ze daar 2 lietse wurgslangen op. De beesten binnen voen terug de politie en naar de vogelopvang bracht. De reptielen zijn voen in Ljouwert en Sint-Anne. Ze hebben in Oerterp wel vaker slangen gehad, maar sporadisch deze inheemse soorten. Gewoon waaien sokkenslangen naar een opvang in Delft, maar daar hebben ze vanwege een verhuizing een opnamestop. Het zijn wurgslankjes, dus gelukkig niet giftig. Maar ja, zolang je dat net weet, dan wordt het iedereen er uit de buurt blijft. En dan wil ik eerst van de experts jaren wat het is. De slang bleef voor eerst in Oerterp, rond er een oorplakje van zijn voen wordt, of de eigenaar hem meldt. Klokkenmakker Jacob ten Hoeve van de Jouwer is deze week begonnen aan een bijzonder restauratieproject. Het werd in werking zetten van een saneem tafelplanetarium uit de midden van de 19e eeuw. Makker van het planetarium is de Grijnse klokmakker Wildrik Botjes. Hij werkt er goed 20 jaar aan. Het mechaniek had het snelle gedachten al een decennium lang net medien en wordt daarom op een Jouwer raderke voor raderke naisjoen. Een drege put. Er moet geen rondtoppelagen zitten, er moet geen kromme tosken in zitten. Want we hebben nou een onderdeel hebben vervangen. Een liedstandwiel met 12 tosjes waar 1 tosje tussenuit weer. Als er 1 tosje tussen al die dingen mist, ja, dan functioneert het net meer. De creatie van Botjes is eigendom van het planetarium in Frencher en door een paar mannen weer in oude steert hersteld.
Het waar dan taal in besluit. Joen en vannacht bin er opklarings. De temperatuur zakt ons aan 4 graden. Morgen komt de zinnen er volop bij. De wind is dan matig rond vrij krachtig en komt uit het zuidesten. En het wordt 13 graden. Snijden ik een mooie dag met zo'n 14 graden. En dit weer het Nijs in het kwart. Aanstom 6 uur dan ben we er weer. Mooi meer en oornijs. Graag ontdek.